Dit is het scootje, de hopen. Het jacht van eer mijn foiriek. Een tocht van vrouwje en mooie, elk boord is gelijk. De schipper kent alle talen, die van wit en van zwart. Ja, dat is hem. De Amsketen van Achtkarspelen. Met alle dwarpen erop. En het beeld van de gemeente Achtkarspelen. En heel bijzonder, dit kan ik draaien. En dan komt het Rijkswapen. Dus als ik de koning van Sint-Hurgje bij gelijk biedt de uitrekking van een koninklijke onderscheiding, een lintje, dan is deze voor. Oors, haktissen. Ja, de skipper van Achtkarspelen, dat is wel mooi. Elke keer had er het beeld van de skipper, de baas, de man aan het roer die bepaalt wat de koers is. Nou, we zitten op een scootje en elke keer weet dat eigenlijk de koers bepaald wordt door de man aan het roer, maar ik de man aan het grutziel, de man aan de fok. Dat de fok te strak zit, dan kan de skipper die kan aan het roer doen wat hij wil, maar dan gaat het scootje echt wel een andere kant op. De man biedt zwart. De skipper van de gemeente Achtkarspelen, ja, ik zie dan het roer, maar dat doe ik mijn heel team. Dus dat vind ik wel een mooie metafoor. En ik ben eigenlijk mijn hele leven skipper West, daar komen we wel over te praten. En dat ik dat nou bij de gemeente Achtkarspelen wijzen mij op mijn manier tussen de meesten, die jas past heel goed. Zo, even op de loekenkap. Ik ga hier wel een heel bijzonder kistje. Dus ik haast wat meer over vertellen. Ik zet hem hier even deel. Want het eerste maal was even nog waar ben we hier? Het Scootje Museum in Jennewaard. Op een prachtig scootje. Nog zonder zeil. Het roer zit er zelfs nog hier op. Maar de mama haast wel even nog haar. Wat brengt u op dit plak? Wat had Oebele Brouwer met het wetter en met het zielen? Dus hebben we het eerst door. Ja, ik zei al, we zijn in Jennewaard bij het Scootje Museum. Je ziet dat ik. Prachtig museum, maar echt een keer bezien. En wat ga ik nou maar zielen? Hoe komt dat? Ik ben Benny Snits, Jeren van Lien. Ik nog in de Tjottenstritten. En de Snitser die zielt al nog voordat hij Ben is. Dus in de jeugd soort het wetter op, zegt ik wat raten. Later was ik zielinstructeur in Heeg, bij de Tjotters van Heid Piersma. En daar begon de leefde van het platboomziel. Nou, zelf een platboom in mijn hand. Vrouw troffen die ik, slocht weer op ziel en zij roegels erin. We kwamen de eerste maart te waaien en dat begon in 2007. Het dwarpje eerste maart mijn eigen scootje. Nou, ja, wat bad dan? Oebele Brouwer die stapt op het scootje. Bij de scoort en had jaren zield. Maar de taderbaas. Hartstikke mooi. In de IFKS, daar we dingetjes dienen. En de laatste jaren maak ik wat dan bij de SKS. Ik doe wat in de jurering. Geweldig. Tussen de meesken, tussen de traditie. Vol aan zielen, maar prachtige skippen. Dus we hadden goed van elkaar. Maar dat wetter, die vrijheid, dat zit zadjep in mij. Dat zit zadjep in us, mijn vrouw en mij. Heb ik 3 jaar op de baan, ik zou dat vaak in goud missen willen. De ingang van het Scootje Museum. Nou, ik maak er zelf ook wat in doen. De hele historie, die laat je. Je moet echt een keer zien. Op per maand laat je ik een scootje, een wedstrijdscootje die kun je bezien. En dat op een van de mooiste plaatsen in Jennewaard. Dit is het scootje, de taco. Om mij vaart elke in mij. Het Changli en Mabu nemen bloot steen op elkaar. De bemanning verhoort, maar dat zien heren net tegen. Ja,
Ik en Tanja Snits in een heel mooi warm gezin. Mijn hele familie kwam uit een boerenlaag. Mijn heid net, die werken bij de Raiffeisen en de Rabobank, maar wel in de agrarische sector. En wat wie een wichterbuus? Ja, toch wel. Ik ben ook Rutwend in een gereformeerd gezin en die normen en waarden die neemt mij. Dat viel ik onder de van Juta. Van elkaar zwaar je. Dat er meer is als hield. Dat is ik wel die serieuze kant, dat zit er ik wel wat in. Het weer net een gezin van vlierenfluiters. Dus ik denk dat maar een heel soort goede dingen of waarom. Nou, mijn heid is al lang lienstorm, mijn mem vliegen hier, dus dat is ik wel het gemis. Maar die warmte, dat zit hier in ons. En we hadden het mooi, ik oorbrengen kind aan us ben, hoop ik, en zie wij aan de usbaken en beppensissers. Ja, maar zo'n afternoon, ja, ik kon knap leren en dan wist ik een theater maken of reclame maken. Dat zit er net in. Ik ben studeren gegaan en jarenlang daarna officier van justitie. Dat is eigenlijk wel een soort wat ze nemen normenvesterend beroep. Door dat het voor de meerskip. Dus net het dikke jild die ik advocaat wilde worden. Nou, dat lijkt me net. Ik word dat dwan voor de meerskip en haar geweldige jerenhand in de man door mij de politie in dat strafrecht. Ont de Perelien, toen kwam dit op mijn paard. En toch ik wel weer dat iets voor de meesten budgetten kennen. Dat is elke keer is dat de reden trie wel in mijn lippen. Dus net geen voor de kwarte grote successen, de dikke oud. Het interesseert me net. De stabiliteit, de familie, de vrienden, balans tussen werk en privé. Dat is Oebele Brouwer. Ja, dan burgemeester. Ze denken wel, geweldig. Een beetje lintjes, trok knippen, bij meesten op visite. Nou, dat is een pad van het werk. Al is natuurlijk het Aron hier, is het er al je afwest. Het is op dit stuit gewoon geen leuk beroep. Dat zijn wel alle collega's. Het is een dregentiet, maar voor ik. Maar wat kist dan als burgemeester budgetten? Natuurlijk, we hadden krijgen maar bezuinigingen en het bindt regentiet voor alle gemeenten. Maar de kisten wijzen van de gemeenten. Als een verpleeghuis dicht maakt. Dan kisten wijzen van de mensen die het opsluiten binnen. Als er iemand komt te versterren en ik ha een paar van die trieste gevallen al hand, dan gist naar die mensen daar. Dan bist te verharren. En tussen de mensen, dat is wat ze zochten. Een verbiener. En ik hoop dat ik dat ben. Op mijn fietsje, door de gemeente, mensen oorspreken. Mike even een bakje koffie drinken, fiets het even goed. En dat is het mooiste. Daarom ben ik burgemeester. Ja, ik zei al dat officier van justitie, dat zit iets in die. Dat is het van de meerskip dorst. En een prachtige tijd. Het mooie van zo'n baan, van zo'n vak, van zo'n ambt. Dus ik krijg als mijn burgemeester die een ambtsketen omdoet als die burgemeester is, dat had een officier van justitie ruchter ik. Die loopt de toga aan, om dan te sissen. Je stiert net Oebele Brouwer, die vindt dat hier een saffel hier de veens is in mat. Maar die doet dat als het Sint-Wurgen van de meerskip. Van nu zal je. Ik ga een toga aan mijn naam. Ik zal je me eens even shellitten. Ja, dit is hem. Zo'n toga aan zo'n bef. Dit is nog uit mijn eerste jaren. Dit is nog een beginnerstoga. Later toen ik al wat langer weer moest ik mezelf keerpje en dan shot hij er volle mooier uit. Mijn allerbeste maat is Ruchterwuden in Den Haag. En die had nog mijn toga. Dus alle dagen rent hij in de toga van mij. En dan zit ik inschrijven Oebele Brouwer. En dat vind ik zo mooi. Zo, en waarom zo'n toga? Dat budget, dat is net als Oebele Brouwer stiest, maar de Sint-Wurgse meerskip. Het maakt het wat anoniem. Dat wie ik soms noffelijk. Dan hier ik een crimineel op zitting in toga. Ik kwam door naar boeten. Ze herkennen me net. Zo'n toga maakt het die anoniem. Maar het wichtigste is, doe dost het uit namen van de meerskip. Deze gooi ik nooit voor. Ik hou hem. Ja, nou komt Agen je krekken en die zei van, je had wel een skipper en stuurman, maar je bent eigenlijk wat vergeten. Het helmhout, dat zit er nog net op. Dus ik zal even met Agen het helmhout ophellen en dan maak je het scootje even compleet. Agen, kom maar gewoon. Dit is het scootje, de vreunskip. Het skip voor die en voor mij. Het skip voor Jana en Ahmed. Op deze scoot ben ze vrij.
We bevaren de maren. Elke veert, elke zee. Zonder angst, zonder haatje, kom ziel mij een weg reed. Deze boot kan het zinken. En ik omslaan wat net. Het buitenland is de ronde, lekker om als Oké, zet hem erop. Hij moet erop oefenen, Ja. want zonder stuur Nee, ik hoorde ik wel. iets omheen. Ja, ik hoorde ook wel van hem even het roer in de hand te hebben. Ja, zit hij zo goed? Ja, nog iets omheen. Ja, zet hem erin. Ja, zakken, En dan liet ik hem nou een zakje. Hier zit zo goed? Ja. ondrukken. Nou, Hij moet nog iets meer ervoor, maar ja, Ja. zo zit hij, jongen. Hey, nu kan je op het helemaal. geweldig, geweldig. Hey. Ja, maar dit viel goed. Dan ben je wel een echte stuurman, hè? Ja, oren weken moet er zielen, want dan gaan we varen met de studenten uit Groningen. Oh ja, dat is al hier Ja, al ja, bij ook, hè? ja, dan zullen de studenten die varen dan met de Zwanenblom. Ja. Dit jaar nog geen wedstrijd, want we weten het eens op met de corona de wedstrijd terug in. Daar zit ik natuurlijk bij de SK zitten we maar hetzelfde. Ja. Ik ben blij dat het schip weer zeilt. Ik vind het mooi dat we nou een bestuurder op het stuur hebben. Ja, Ja. hè? Hey, hoe viel dat? Oebele Brouwer, want ja, wij kennen elkaar al langer zelfs, maar ik ken die ik als skipper, als zieler, ja. maar ik als bestuurder. En Oebele is ik bestuurslid van uw stichting Voor de Nijteam. En Voor de Nijteam is voor het nageslacht en daar willen we alles bewaren van die oude scootjes. Wat die oude skippers ermee dienen hebben, hoe ze ermee vatten, maar hoe het er ik uitzeg. Want de huidige wedstrijdscootjes, niks ten nadeel van de scootje wedstrijdsport, maar er is wel een heel soort vernield. En daarom ben ik blij dat die stichting Voor de Nijteam al die oude elementen bij de boppen helpt. En daar hebben we goede bestuurders bij nodig. En die ik wat weten van die hele zeilvaart van vroeger. En dat zit mooi in de balans tussen historie en verruut. Het Trojaan, was toen ook met Waandebist. Het Trojaan aan de been. Toen had je kloft een been elke keer. Ja. En dan Ja. chokt hij naar de steer, vliegt niet ik hè, om dat uit te lezen. Ah, dat is toch geweldig. Het doorgeven aan de volgende generatie. Ik had kistje al even mijn naam. Sjenlit, dan zie ik straks wat van Sissen. Maar eerst even wat hoe dat partijlijk is. Hè? Want ik ben dan burgemeester. En dan vrezen we wel eens van wat voor partij ben jou, Brouwer? Nou, ik had verteld iets wat voor laag ik kom. Dat zit in me. Dat nemen ze me net, dan ben ik wel blij. Ik ga heel wat met Fries, maar ik ben partijlees. Ik ga geen partij. Ik stem wel, ik ga geen partij. En het mooie is naar Kastelen, dat is precies wat ze zochten. Ze zochten niet tussen de mensen van u. En in de gemeente is het ook net wichtig voor een burgemeester, wat in de achtergrond is. Het bestuur wordt dient tot de rietsleden, die wil kiezen. Ik sta tussen de mensen en boven de mensen. Dus dat gevoel van iemand die het net voor het keppelen wordt aan een partij, nou, ik vind het wel mooi. Er komen heel tijd meer burgemeesters die partijlees binnen. Ja, het kistje van Paken, ik ga mijn naam, ik zei het al. Dit is het kistje van Oebele Fijke Brouwer, dezelfde naam als ik. Hij ziet het 9e regiment infanterie, wapennummer 1640. En ik hier wat met Paken, ik ga wat met mijn historie, ik ga wat met mijn familie. We staan ik op de schouders van uw oudveers en dat zit ik wel diep in me. Zei de familie ik altijd Oebele, toen had het altijd tot verliezen, ja. Paken, de brouwers die wennen altijd van, nou zeg, zontje 100 in Jestemaar, wist ik net. Paken gong een jongetje Viertjen, uit Jestemaar wij, gong in het leger wat ik al zei, en daarna had hij Lietsboer West in Srusteveen en Droegeham. Jestemaar wist ik niks van. En 24 gelien ben mijn vrouw en ik aan het ziekje aan een plakje in Friesland. We gaan hier zocht, we zijn Oeral West, heel Friesland, wij wonen wat boeten uitwaaien. En waar komen we te plak? In Jestemaar. Op een paar 100 meter van het plak werd Paken Oebele Boerwieën. Wist ik net. Wisten we pas toen wij het huis kochten. Ja, Paken die hier in dit ding zien persoonlijke dingen. En ik. Alles wat dichtbij komt, wat ik bewaren wil, dat zit hierin. Och, hé. Maar zusje, wij Beatrix bij de gratie gods. Toen ik benieuwd ben als officier van justitie in Leeuwarden. Dat zit erin. Nou.
De beul dat ik afgestudeerd ben van Ruchten, ga ik nog in bewaren. Het trouwboekje, net de 4e. Wat hebben we hier? Weet je nog die zaak van Buffalo, die politieman die met zijn eigen wapen deersketten is. Die zaak had ik toen dien. Had Jippe indruk maken. Ik op niet. Toen had ze me interviewd. Nou, ga ik maar bewaren. Dingen die in het verliezen, die tegenbij binnen, dat zit in het. Waar het best, dat zit in het. Maar ik vind het mooi dat ik deze dingen nog bewaren kan in het kistje verpakken. Van de koers die wij varen, is het weer nooit te laat. Het buitenland is de ronde, liggen Roma's is het. Je hebt het schenken om je passie, het ziel onder watersport. Ik zit nu weer in die werkkamer, Boetenpost. En ze vregen wel eens, ja burgemeester, hoe gaat het met jou? Hoe is het werk? Nou, op dit stuit net vallen aan. De leuke dingen met ik ken meestal net op visite. Er gingen evenementen terug. Het is een dreig hier voor mij. De show is er wat aan, maar dat verneem je hem al jaar. En ik denk dat een heel soort in mijn gemeente het volle dregen gaat. Ik mag net klaaien. Dus sis maar nou in een bejaardenhuis, verpleeghuis zitten. En soms weken opsluiten omdat de corona thuis sloeg. Dus sis maar jongeren wezen en net die frun opziekje kennen in een keten of in een plak of wat dan ook. Dat is volle dregen. Nou, er zit licht, we beginnen de goede tijd weer op. De vaccinaties komen, de verrommingen komen. Je hebt respect voor wat je al hier hoeft te luisteren. Hier mag je nog om dieren gaan. En we zorgen voor u. En ik wil je voor dat laatste stukje nog even sterkte te wezen. Complimenten voor hoe het daar gaat. En we gaan echt daar dat het in uw mooie meerskip al hier weer kan. Show al jij nooit. Dank u wel. Sinds 2002 hebben we dit dus moeten missen. En de winnaar zelf schenkt, bij al zijn ploeggenoten, de godendrank. Ouders, vrienden, kennissen, iedereen. Nou mannen, bedankt voor al het goede werk van vandaag. Mooi hoor. Maar ja, gewoon allemaal bedankt en hopelijk gaan we nog meer doen deze tour, hè? En he is a jolly good speaker. Pieter Wenink, Harkema, 24 jaar, wint op zaterdag een etappe.